vandaag even een tutorial hoe je Countryside Mountains installeert. Het is een map voor GTA 5, voor GTA 4. Iemand vroeg om een tutorial te maken hoe je dit installeert, dus dan doe ik dat even. We gaan naar deze site, nou ik zal het linkje naar deze site in de beschrijving zetten. Dan klik je op download now, dan krijg je dit. Dan koop je deze. Je koop hier, je plak je en dan krijg je dit, SkyDrive van Microsoft. Dan zie je allemaal map hier. Nou, deze man, deze jongen, wat hij ook is, maakt allemaal mapjes van GTA Eve mods. Nou, Countryside Mountain. Je vinkt het aan, je klikt download. Nou, ik heb dat al gedaan, dus ik ga het niet nog een keer doen, anders duurt het lang. Oké, nou, als je het hebt gedownload, open je even de map. Oh, ja, close. Oké, nou, dan krijg je heel veel dingen. Je moet gewoon de weeping eigenlijk lezen, dat is eigenlijk het makkelijkste, maar daarom is ook, maak ik deze tutorial, anders kon iedereen het. Je hebt hier die bocht en te blad, dat is alleen als je de episodes of Liberty City speelt, dan moet je dat doen, dan moet je gewoon, dat is alleen voor episodes of Liberty City. Het is eigenlijk heel simpel, je gaat naar je GTA Eve icoontje, rechtermuisknop. Open file location en nou, ik heb dan meer files. Wat je doet is je pakt het mapje common, je selecteert het mapje PC en object het A&E. En wat je doet is je sleept het erin. Dat zal ik wel even doen. Je sleept het erin, je drukt yes. Nou, move blaze. Nou, dat doet hij het. Dat zit. En dan heb je de map. Dan moet je alleen nog even naar de plek waar het is. En dit is dan voor Episodes of Liberty City. De blad, dat is voor als je het in de Lost Dam wil spelen. Dus met die motorrijders. En de bocht is voor de Ballad of Ketoni. Dus nou, kort tutorial. Maar het was eigenlijk heel simpel. Dus ja, zo doe je dat. Dus ik ga je stoppen. Jullie hebben het begrepen. Tot ziens.